Ai ai. Oké, je bent een beetje dans ook. Ik wil foto's nemen, ik heb nog niet foto's nemen. Nou, niet, dat is vanaf. Put it like a sky star again. Daar zijn, nou kan ik een foto nemen. Beautiful. Ach, verskoon toch, kan je vir al 'n bietjie klokkies bring? Kijk hier zo. Sien jy? En ons wil